John, lekkere week denk ik na zo'n overwinning op VVV. Ja, prima week. Niet alleen de overwinning. Je hebt ook wat momenten die we kunnen verbeteren, dus daar ben je ook mee bezig. En we gaan nu een beetje in een ritme komen vrijdag, dus dat is ook wel even prettig. Dus prima week hier gehad. Wat is het grootste leerpunt dat je meeneemt uit die wedstrijd? Nou, dat je gewoon ongeacht de score je ding moet doen wat we hebben afgesproken. En daar kunnen wij zakelijker in worden, daar kunnen we beter in worden, daar kunnen we als team in ontwikkelen. En je moet wedstrijden ook dicht kunnen gooien. Als je 2-0 voor staat en je overheerst, zoals je deed tegen VVV de eerste helft, dan vind ik, dan moet je zo'n wedstrijd op slot gooien. En dat wil niet zeggen dat je niks meer moet doen, maar je moet de momenten dan beter leren kiezen. Maar je zult ook het verdedigende aspect zul je moeten bewaken, hè, en niet makkelijker daarin geworden. Ja, twee debutanten in de ploeg staan, Sam Schepenman en Sylvian Bekono. Hoe hebben zij het gedaan volgens jou? Dat hebben we prima gedaan. Sam hebben we gezien vanaf eigenlijk de eerste training. Sam kende ik niet goed. Ik had toevallig wat beeldjes van hem gezien, dus ik wilde weten wat voor type spelers ik had. Maar Sam heeft mij vanaf de eerste training, heeft hij mij niet verbaasd, maar is hij zo meegevallen en heeft hij zich zo goed ontwikkeld en is er zo mee bezig. Dus het moment, dat heb ik altijd gezegd, van iedereen zal een keer komen. Nou, dat moment is gekomen en hij heeft dat uitstekend gedaan. En nu is het zaak dat hij dat vast blijft houden of zichzelf gaat verbeteren. En dat zal de volgende stap zijn. Ja, iets anders. Dinsdagavond stond de supporters en de sponsoravond op het programma. Hoe was dat voor jullie? Nee, ik vond het leuk. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind de organisatie van en sponsors en supporters vond ik erg leuk. Dus je had mensen die op allerlei manieren betrokken waren bij de club. En dan merk je dat iedereen hetzelfde wil. Alleen, dat zeg ik ook, wij zijn bezig met een proces. En dat proces is met vallen en opstaan. Dus, en supporters en sponsors willen graag dat het in één rechte lijn naar voren gaat. Nou, dat zal niet altijd gaan. En wij moeten zorgen dat wij aan onze doelstelling voldoen. Ja, je krijgt dan ook heel veel vragen uit de zaal en zo. Vind je dat mooi, die betrokkenheid? Ja, vind ik mooi. Dat geeft aan dat de mensen er ook mee bezig zijn. Maar dat zijn wij ook. Wij zijn dag en nacht met de club bezig. Wij zijn dag en nacht bezig met jongens te ontwikkelen en het systeem te ontwikkelen. En dat is het mooiste wat er is. Alleen wat ik al zeg, dat is wat moeilijker als dat mensen vaak denken. Het is niet zo van, nou, wij willen kampioen worden, dus we worden kampioen. Er zijn meer clubs die dat willen. En wij moeten zorgen dat wij net iets scherper zijn. Ja, jullie werken nu toe naar Telstar uit. Hoe was de trainingsweek? De trainingsweek was prima. Was leuk. We hebben iets anders betraind dan dat we anders hebben getraind. Telstar speelt een iets ander systeem. Dus dat is ook weer nieuw en ik ben benieuwd hoe die jongens dat op gaan pakken. Dus je zult heel erg georganiseerd moeten zijn als je aan het aanvallen bent. Als je dat niet bent, dan zijn ze heel erg gevaarlijk. Wat ik al zeg, ook een andere manier van ons van druk zetten, verwacht dat. Een andere manier van spelen. Dus ik denk dat het een interessante wedstrijd kan worden. Ga je met dezelfde elf beginnen of kan het zomaar zijn dat je nog weer gaat wisselen? Want je hebt veel opties. Ja, je hebt meer opties en dat willen we. Maar je moet jongens hebben die 100% fit zijn. En we hebben het vorige week goed gedaan. Dus we hebben de opstelling nog niet doorgegeven aan de jongens. Dat is de bedoeling dat altijd als eerste gebeurt. Ja, precies. Hoe staat het met de blessures? We hebben Abed nog steeds geblesseerd. Marco is gedeeltelijk inzetbaar. Polly is nog geblesseerd.